Wat doet Buma voor jou als artiest? Ja, Buma is natuurlijk heel erg belangrijk voor elke artiest. En wat ze precies doen, ja, dat weet iedereen eigenlijk wel een beetje. En daar zijn we ook vandaag voor hier. Dus daar gaan we ook precies horen wat ze wel en wat ze niet doen. Maar voor elke artiest is Buma zo verschrikkelijk belangrijk. En dat zie je ook. Elke artiest staat hier vandaag. Iedereen loopt hier. Dan zie je hoe belangrijk wat Buma voor de artiest is. Dus ja, heel erg belangrijk. Wat heb ik voor brandend nieuws? Nou, ik heb een concert gedaan. Het theater in Molenschot. Dat was een heel groot succes. Heel gezellig. En nu het volgende concert gaat ook weer heel erg leuk worden. Volgend jaar zitten we nog in januari en maart hebben we er weer 2 staan. Dus, en we willen 3-4 per jaar gaan doen. Het moet ook niet te veel gaan worden. Volgens mij 31 januari, maar dat komt zo snel mogelijk op mijn site te staan van Hoor of Wat. Verder, ja, we zijn met een nieuwe single bezig. Maar alleen de vorige single staat nog hartstikke goed op dit moment. En dus ja, dan moet je niet met iets nieuws komen. Ik hoorde net dat ik de langsgenoteerde plaat ben bij Radio NL. Dus dat is ook weer... En TV Oranje inderdaad. Radio NL en TV Oranje, sorry. Dus dat is wel heel erg bijzonder natuurlijk. Het is ook wel leuk dat je dat weer... Dus daaraan ligt het niet. Dus dat is alleen maar leuk. Daar geniet ik van voor dat soort dingen. Dus,